Vandaag praten we met tweedejaars theaterleerlingen van het ROC van Amsterdam over hun opleiding en blikken we terug op de voorstelling in het Rozentheater. Er moet iemand zijn. Laat mij niet meer naar die deur toe gaan. De ondervinding leert ons dat als er aan de bel wordt gebeld, dat er dan nooit iemand is. Hoi, ik ben Guillaume Mokke en ik ben 19 jaar oud, bijna 20. En ik zit op het ROC Theater, tweedejaars. Oh. Liefje, vertel, wat heb je allemaal vandaag beleefd? Nou. Wat ik allemaal doe is, we hebben bijvoorbeeld dans, dat krijgen we van Mike, en dan gewoon een leuke dansles en dan krijgen we een dans waar we dan een aantal weken aan werken of een bepaalde opdracht waar we dan mee bezig zijn. En ja, bijvoorbeeld zang hebben we ook een tijdje gekregen. Zie je wel? Niemand. Oh, jullie mannen altijd, die denken dat ze gelijk hebben. Ik ben Glenn Admira en ik ben 19 jaar oud en ik zit op het ROC van Amsterdam en daar doe ik de theateropleiding. Ik ben Suze van Miltenburg. Ik ben 18 jaar en ik doe de theateropleiding tweede jaar in Amsterdam. Nou, ik zit op dit moment zit ik in het tweede jaar en het tweede jaar staat in teken van het hoofd. En daar krijgen we de lessen in fysiek theater, textueel theater, dans, zang en stageuren. Dingen anders. Dat heb je daar net zelf gezien. Ja, de vrouw heeft gelijk. Oh, jullie vrouwen. Jullie verdedigen elkaar altijd. Nou goed, ik zal gaan kijken. Maar je zal van mij niet zeggen dat ik eigenwijs ben. Maar je zal wat zien. Heb je nou gedaan in het Rozentheater? Nou, we hebben een stuk gemaakt van Ionesco. Dat is een absurdistisch stuk. En het stuk duurde in werkelijkheid een anderhalf uur. En die hebben wij verkort tot een half uur. Hoe vond je het gaan bij het Rozentheater? Ja, eigenlijk wel heel goed. Ja, we kregen heel veel positieve feedback. Dus, en dat had ik eigenlijk niet zo... Ja, ik had op zich wel verwacht, maar niet zo positief. Dus ik ben wel tevreden. Ja. Was je zenuwachtig? Nou, ik was wel meer zenuwachtig dan anders. Want het was voor de eerste keer dat ik een vrouwelijke rol moest spelen. Het was ook nog een bekakte rol. Dus dat was wel even knijpen. Vond je het een leuke rol om te spelen? Ja, ontzettend leuk. Het is gewoon een hele ander ding dan dat ik normaal speel. En gewoon de medespelers waren erg goed. Ja, dat maakt het gewoon erg leuk om samen te werken. Eigenlijk niet. Ja. Meestal ben ik echt wel heel erg zenuwachtig. Maar ik had nu wel een beetje gewoon gezonde spanning. Want ja, je gaat toch met z'n allen dat podium op en straks gaat er iets mis. Wat doe je dan? Maar het viel eigenlijk heel erg mee. Ik weet niet waarom. Wat wil je later worden? Het liefst wil ik cabaret gaan doen. Echt met mijn eigen tekst en mijn eigen spel op het theater staan. Dat vind ik zelf nog wel een hele moeilijke vraag. Maar ik denk, ik ben namelijk een vrij komisch iemand. Maar ik ben ook weer niet iemand die stand-up comedy zou gaan doen. Ik denk wel dat ik in grote toneelstukken zou willen spelen. En dan daar wel gewoon een grappige rol of juist een hele serieuze rol. En ja, dus dat. Ik denk gewoon een acteur. Ik wil allround circusartiest worden. Waarom? Ja, de stijl van de circus spreekt mij gewoon heel erg aan. Ik kan mijn energie daar goed in kwijt. En daar in combinatie met fysiek theater is dat de perfecte combinatie voor mij. Wat vind je nou het leukst aan deze opleiding? Ja, dat is lastig te zeggen, maar eigenlijk is alles wel hier wel het leukst. Ondanks dat zang niet mijn ding is, haal je daar wel de juiste dingen uit om dat in fysiek theater te kunnen plaatsen. Ja, toch wel. Ja, ik denk de sfeer in het algemeen. Het is hier gewoon, de sfeer is heel leuk, heel veilig. Het is ook echt, tenminste dat zie ik bij onze klas, één clubje. En ieder doet zijn eigen ding wat hij zelf leuk vindt. En dat is denk ik het leukste. Wat zou je willen zeggen tegen mogelijk toekomstige leerlingen? Ja, je moet echt wel passie hebben voor theater. En, want er is een vrij strenge selectie en als je genoeg passie toont, dan kom je er wel goed doorheen.